Hartstikke leuk als Jos naar deze nieuwe video van de Frieske Vlogger. Misschien hier stel jet, maar de kartbaan hier in Ljouwert is helemaal vernijd. En speciaal voor die gelegenheid bij ik een kwartingscode voor het jaar. Als nou deze video likest en u gist naar de kartbaan daar en u zeist tweede heat vergees, dan krijg je de hele maand juni de tweede heat vergees. Geweldig. Welkom even hier op de vernijde kartbaan hier in Ljouwert. Zoals je misschien wel schenken is. De hele kartbaan is dus vernijd hier in Ljouwert. Oh nee, asfalt. De baan is een beetje verroren. En de karts ben al vernijd hakjet, dus je kan je wel lekker skeuren. Daarom weet je dus ook even uitnodigen om hier even te komen karten met mijn maten. Kun je nog een beetje karten, denk je? Nee, ik kijk helemaal niks mee. Ik heb de gas naar hem ook gewoon komen. Ik weet het ook net helemaal. Jullie starten in 61. Dat betekent dat je naar beneden kunt als heat 60 gaat rijden. Dan worden jullie in de kleedruimte verwacht en krijgen jullie een korte instructie van mijn collega in de instructieruimte. Nou, de laatste heat dien. Dus jeetje. Ik kan me helaas net meer verbeteren, ik ken een kwartier. De kans is trouwens ook goed. Ik heb het idee dat je op zich wel aardige banden ziet of zo. Ik heb het idee dat er wat me koest. Net zoals de baan trouwens, mooi opknapt hier. Want mij vrij naar achter de kart. Zitten hè? Wat is dit? Onderstuur, wil je oversturen of ondersturen? Allebei. Het zit een creërs uit joh, deze is een mooi baantje maken hier. Kan iedereen oorrijden. Oorrijden? Ik weet me even niet heel. Voor die oorzaken voor die oorzaken. Ik ben altijd een sociaal ridder. Ja, net 40 dus hè. Deze video liken. Tweede heat vergees ze. En dan kreeg ze tweede heat vergees. Alleen nog in de maand juni. Hey, goeie.